Het lijkt de grootste waarsomslag in tijden te worden. Van min 15 naar plus 15 graden. De andere dagen viel het ook alweer volle warmer aan. Waarmond Timo Jepkema van RTV NOF oer deze waarsomslag. Nou, de skietslijn tussen de koude lucht in het noorden van Europa en de milde en zachte lucht in het zuiden, die skietslijn weer heel scherp. Dus aan de ene kant zie je de warme lucht en aan de noordoostelijke kant van Uslaan eigenlijk ziet een bel met koude lucht. En als die lijnen dan een beetje verskoot, ja, dan zit je zomaar in een heel oor waartype. En het is wel vaker gebeurd, hè. In maart 2004 bij Gelieks hingen we echt heel koud waar. Toen weer een heel soort sneeuwval. Toen hadden we in Friesland echt tegen strenge frost, temperaturen onder de min 15, min 16, min 20 zelfs. En daarna nog net eens 2 weken later was het al plus 20. Dat is natuurlijk echt een enorm verschil, dus het komt wel vaker voor, maar het valt wel op. In uw regio zal het net voortendaallijks 20 graden worden, omdat er nog heel wat zaken invloed hebben op de temperatuur. Die warme lucht die komt vanuit het zuiden bij, maar bij Friesland zit nog best wel een soort koud zeewetter. Hè? Er lijkt op een plakking zelfs nog ijs in de Waardzee en ook op IJsselmar. Het zorgt ervoor dat de temperaturen hier wel een beetje temperd worden. Dus ik verwacht net 20 graden hier bij Gelieks. De temperaturen zullen uitkomen denk ik om erbij de 13, 14 graden op de sneeuw. Misschien de 15 graden op Snij. Dan hebben we dan wel iets meer bevolking. Dus ik denk net dat enorme grote temperatuurverschillen opsmiet in uw provincie. Maar vanzelfs, het is wel maaitietsachtig zodat het onvielt. En dat is natuurlijk wel opvallend als je zorgt dat we van het weekend nog op Redens staan. Dus een heel soort mensen zullen het wel ervaren als een groot verschil. Het verschil zal zo groot wezen dat de temperaturen die ontstaan binnen misschien wel tot recordhichten komen. Het record voor Friesland leidt in Ljouwert op 13,8 op de sneeuw. Ik denk dat het record brutsen wordt. En op de Snijn op 12,5. Dus die records willen brutsen. Die temperatuurrecords komen beide uit 1990. Maar of dit nou definitief het einde van het winterwaar betekent? Nou, dat kun je nooit zeggen. Perilien hebben we heel net nog retrietwaar gehad in 2018. Dat kwam echt heel net, eind februari, begin maart. En op de langere termijn liep het koudere waar, liep het weer trein te winnen in Europa. Dus die skietslijnen van die warme en die koude lucht, werden we het oer gaan, die het oer is lang hinnelei. Die komt stadig aan, op een lange termijn weer dichterbij. Dus om de winter nou al aan te schreeuwen, nee, daar vind ik het vissen te betiert van.